Gaan de hangcultuurmosselen de bodemmosselen verslaan dit seizoen? Het is dinsdag 26 mei. Dit is Zeeland Nu. Mosselseizoen sobertjes van start. Restaurant in Renesse had een vooruitziende blik. En politie valt woningen in Sluiskil binnen. Dag dames en heren, het hangcultuurmosselseizoen is vandaag van start gegaan. En ook dat ging anders dan anders. Normaal is het een heel circus, worden bekende Nederlanders en Belgen opgetrommeld. Maar door de coronacrisis hield de mosselsector het vandaag sober. Normaal zou de Kotter bij de start van het seizoen van de hangcultuurmosselen vol staan met journalisten uit binnen- en buitenland. Maar door het coronavirus geldt ook hier de 1,5 meter regel. De mosseloogst is vroeg dit jaar. Het voorjaar is ontzettend mooi geweest van het weer. Normaal gesproken zijn ze ook al goed, maar meestal begin juni. Maar nu van het jaar zijn ze uitzonderlijk vroeg, omdat het eind mei al is. Maar een klein deel van de mosselmarkt bestaat uit hangcultuur. De mosselen van de bodem hebben het zwaar deze jaren. Schuimoog en stormen zorgden voor minder mosselen en slechtere prijzen. Misschien levert dat mogelijkheden op voor de hangcultuurmosselen. Dat denk ik niet, want de bodemcultuur heeft veel grotere producties dan de hangcultuur. Hangcultuur kan alleen op een beetje beschutte plaatsen en die zijn er niet zoveel. Dus we zitten rond de 5% van de totale productie in Nederland van de mosselen. Hangcultuurmosselen mogen vanaf dit jaar ook de titel biologisch dragen. De bodemcultuur is dat al langer. Mosselen zijn nu bio gecertificeerd. Wat houdt het in? Dat wil zeggen dat ze op biologische wijze gekweekt worden. Mosselen zijn van nature al biologisch eigenlijk, maar nu ook officieel zo erkend. En de mossels smaken uitstekend volgens de kenners en zijn tot kerst te koop. Volgende week mogen restaurants en cafés weer voorzichtig gaan open. Velen breken zich nog het hoofd over hoe je gaat bedienen op 1,5 meter afstand. Maar bij een Chinees-Indisch restaurant in Renesse is dat geen enkel probleem. Zij hadden een vooruitziende blik, zullen we maar zeggen. Dit zijn ze. Vlak voor de coronacrisis heeft het Chinees-Indische restaurant Royal Palace in Renesse 2 robots aangeschaft. We hebben hem niet aangeschaft speciaal voor deze tijd, maar we gaan er goed gebruik van maken, laten we het zo zeggen. Hallo en welkom. Mijn vader is, geloof ik, in november vorig jaar, heeft hij ze toen besteld. Omdat hij ze zelf een levende lijf heeft gezien in China. Hij vond het eigenlijk grappig en ook omdat het gewoon heel vernieuwend is en het ook deels werk uit handen kan nemen. Het verschepen duurde wat langer, maar ja, ze zijn wel in een soort van de juiste tijd aangekomen. Ze worden bestuurd via een tablet. Per robot hebben we een tablet. Die kunnen geprogrammeerd worden. Kunnen we knoppen programmeren zodat je op 2 kan klikken dat hij naar tafel 2 toe gaat. De robots worden straks ingezet om bestellingen aan tafels te brengen. Met personeel als dit hoef je je geen zorgen te maken over het bedienen van je gasten. Het is niet alleen per se voor ons veilig, maar ik denk ook voor de gasten die hier zitten. Geeft het natuurlijk ook een stukje veiligheid. Omdat we natuurlijk in deze gekke tijd zitten en die 1,5 meter moeten houden, is de robot de perfecte optie, denk ik. De robots nemen veel werk uit handen, maar 1 ding zal het personeel toch echt zelf moeten blijven doen. Want de afwas doen ze niet. En aangeschoven is Floris Jan voor meer coronanieuws. Ja, er waren veel nieuwtjes vandaag, maar ik wilde graag met je beginnen in de gemeente Sluis. Daar gaan ze extra maatregelen nemen om te zorgen dat ze de grote stroom toeristen die hopelijk weer gaat komen aankunnen. Daarom worden auto's geweerd uit de winkelstraten. Op die manier moeten terrassen wat meer ruimte krijgen en moet er dus ook voor het winkelend publiek wat meer mogelijkheden zijn om 1,5 meter afstand te houden. Ze hopen dan natuurlijk met name dat er weer heel veel Belgen ook terecht kunnen en dat die ook weer durven te komen als ze weten dat er ruimte is. Gemeente Hulst gaat iets soortgelijks doen. Daar gaan ze de Hulstenaartjes weghalen. Dat zijn de paaltjes die nu nog de een van het ander scheiden. En ook dat moet voor meer ruimte zorgen. Ja, en al die maatregelen zijn natuurlijk omdat het simpelweg weer drukker wordt. Zeker, dat merk je ook op de A58 bijvoorbeeld. Uit cijfers blijkt vandaag dat het op de snelweg alweer bijna net zo druk is als voor de coronacrisis. En niet alleen op de weg, maar ook op het water merk je dat. Het is nu zo dat er veel minder vaak bruggen en sluizen open gingen de afgelopen periode, omdat er ook veel minder pleziervaart is bijvoorbeeld. Nou, je het zegt, ja. Dat neemt ook weer toe, dus ook gaan de sluizen weer vaker open. Want je moet natuurlijk niet met veel te veel bootjes allemaal op een kluitje in een sluis zitten. Dan krijg je ook weer problemen met het afstand houden.
Ja, en dat gaat allemaal over eigen vervoer. Je hebt ook nog iets over openbaar vervoer. Openbaar vervoer, ja, vandaag is bekend geworden dat als je met het fiets-voetveer wil, dat je dan toch echt moet gaan reserveren. Omdat je anders niet mee kan. Allemaal zodat ze ook weten, ja, hoeveel mensen gaan er mee en hoe kunnen we die een beetje spreiden over de boot. Dan nog iets heel anders. Op Tolen hebben ze ervoor gekozen om een speciale telefoonlijn te openen. Binnenkort gaat die open en het idee is dat dat voor mensen is niet zozeer die eenzaam zijn. Zo zijn er al heel veel telefoonlijnen geopend. Maar dit is een speciaal eentje voor mensen die corona hebben of hebben gehad. Zodat die toch een beetje onderling daar contact over kunnen hebben. 70 plus geloof ik, hè? Zeker. En dat is een soort lotgenotencontact. Ja, zeker. En het is ook overigens voor de mantelzorgers, zodat die ook een beetje van elkaar kunnen horen hoe je dat nou moet aanpakken. Want het levert natuurlijk toch een hoop vragen op hoe je daarmee om moet gaan met corona. Dankjewel. De politie en de douane deden vanmorgen in Sluiskil invallen in meerdere woningen en in een café. Volgens burgemeester Jan Lonink maken de invallen deel uit van een onderzoek naar een groep die Sluiskil al heel lang in zijn greep houdt. De invallen zijn gedaan om bewijs te zoeken, maar of dat ook is gevonden wil hij niet zeggen. Buurtbewoners die wij spraken zeggen dat het allemaal om drugs gaat. Een 18-jarige man uit Vlissingen krijgt 2 jaar jeugd-TBS opgelegd als het aan het Openbaar Ministerie ligt. Hij is de hoofdverdachte van de dodelijke steekpartij in de Kasteelstraat in Vlissingen tijdens kerst 2018. Een 28-jarige man kwam om het leven. Er waren 4 mensen in de woning die ruzie kregen en het slachtoffer zou steeds degene zijn geweest die alles probeerde te sussen tot hij in zijn buik werd gestoken. De toen 17-jarige Vlissinger, die vandaag voor de kinderrechter stond, wordt verminderd toerekeningsvatbaar geacht. Naast de jeugd-TBS wil het OM dat de 1,5 jaar voor arrest wordt omgezet in jeugddetentie. En dat hij smartengeld betaalt aan de nabestaanden. Een grote teleurstelling voor Kloetingen. De club promoveert niet naar de hoofdklasse. Kloetingen was koploper in de eerste klasse van het zaterdagvoetbal toen de competitie vanwege het coronavirus werd stilgelegd en diende daarom een promotieverzoek in. 3 plekken waren er vrij, maar Kloetingen grijpt er als 4e club net naast. Te weinig doelsaldo, om zo maar te zeggen. Hadden we 1 doelpunt meer gescoord, ja, dan hadden we nu hier gestaan, bij wijze van spreken, met een blij gezicht. En wij gaan gewoon verder. Als club zijn we prima bezig. Dus wat dat betreft, ik weet zeker dat het goed komt. Ja, en door die ene goal te weinig zijn achteraf gemiste kansen zoals deze extra zuur. De kust wordt minder hard getroffen door droogte dan het binnenland. Blijkt uit onderzoek van het KNMI en de Universiteit Utrecht. Droge zomers komen vaker voor door de klimaatverandering, stellen de onderzoekers. Maar kustgebieden hebben daar minder last van, omdat er meer neerslag valt, die niet direct verdampt. Al zullen Zeeuwse boeren dit wellicht knarsetandend aanhoren, want natuurlijk hebben ook zij veel last van de droogte. Maar volgens het KNMI is het dus in het binnenland nog extremer. Vanaf 1 juli zijn huisartsen, ziekenhuizen en andere zorgverleners wettelijk verplicht om patiënten elektronisch toegang te geven tot hun medisch dossier. Verslaggever Mercy Kamermans vroeg zich af of haar huisarts daar al klaar voor is en vroeg haar medisch dossier op. Alsjeblieft. Mijn medisch dossier. Ik had zo'n pakket verwacht. Ja, gelukkig is die niet zo heel dik. Nee, inderdaad, ja. Nu had ik dat aan u gevraagd, maar ik dacht dat zal ik wel digitaal krijgen. Waarom kan dat niet? Nou, dat komt eigenlijk door 2 dingen. Eén is dat het huisartsensysteem, die kan dat eigenlijk niet digitaal op een stickje zetten of zo. En het andere is dat er nog een heel deel van uw dossier gewoon helemaal niet digitaal geweest is ooit. Dat is echt gewoon handgeschreven. Komt het nou vaak voor dat mensen om hun medisch dossier vragen? Nee, niet zo heel vaak hoor. Ik denk 1 of 2 keer per jaar dat mensen om een dossier vragen. En wat is daar dan de reden van? Ja, wel wisselend. Soms omdat mensen het ergens niet mee eens zijn, medisch gezien, zeg maar. En het of aan iemand anders willen laten lezen of zo. En vaak ook voor verzekeringen en zo. Nu is het per 1 juli verplicht voor alle zorgverleners om het medisch dossier van mensen digitaal beschikbaar te hebben. Gaat u dat lukken? Ja, daar gaan we wel vanuit. Het is niet zo dat dat bij elke huisarts apart moet of zo. Iedereen heeft een huisartsensysteem, een computersysteem. En die worden via een regiocoalitie allemaal aan elkaar gekoppeld. Dus dat loopt via een centrale organisatie eigenlijk. En daar is het wachten op of die het voor elkaar krijgen. En wat vindt u eigenlijk van die verplichting? Nou, ik heb er persoonlijk geen probleem mee dat het moet of zoiets. Ik vraag me wel af wat iedereen daarmee wil, want het is best lastig, denk ik. Ja, er staan alleen maar medische gegevens in. En er staat dus wel in wat voor plan er afgesproken is samen. En verder staat er uw medische voorgeschiedenis in medische termen.
Ja, want ik keek al even op adrz.nl en daar kon ik dus wel inkomen, maar ik had wel zoiets, ja, wat heb ik daar eigenlijk aan? Ik snap er niet zoveel van. Nee, en dat is wel iets wat ik al een paar keer meegemaakt heb. En dan komen mensen op het spreekuur om duidelijkheid te vragen. En die geven we dan natuurlijk wel. Maar zo zorgt het eigenlijk meer voor extra werk in plaats van wat minder. Ja, ik ga aan de slag. Ja, nou, ik ben benieuwd. En als je vragen hebt erover, laat het me gewoon weten, want dan kunnen we wat duidelijkheid geven. Ja, nu is Mercy Kamermans hier. Kunnen wij nou vanaf 1 juli thuis inloggen en in ons medisch dossier van onze huisarts kijken? Nee, zover is het nog niet. Dat geldt overigens landelijk, dat is geen Zeeuws probleem. Toen bleek dat er toch nog wel wat technische probleempjes waren, heeft het ministerie gezegd, we passen de regels een beetje aan. Dus wat je wel kan doen, is per 1 juli je medisch dossier opvragen bij je huisarts. En dan krijg je bijvoorbeeld een USB-stickje mee naar huis. Maar het is dus niet zo dat je lekker thuis gaat inloggen en kan meekijken. Maar dat komt wel, hè? Dat komt wel. Bij de huisartsen boven de Westerschelde kan dat per 31 december. Die werken met een patiëntenportaal. En bij de huisartsen, de Zeeuws-Vlaamse huisartsen, kan dat per 1 juli. Dus dat duurt nog wel een jaartje, want die werken via een ander systeem. En hoe was het nou om jouw medisch dossier in te zien? Ja, op zich best wel interessant. Maar zoals mijn huisarts ook al aangaf, van sommige dingen kon ik ook niet zo heel veel kaas maken. Nee, maar als het goed is weet je wel wat erin staat, toch? Jawel, dat was geen verrassing. Dankjewel. Ochtendrood vanmorgen. Heel mooi. En het was opnieuw een zonnige dag. Het werd 21 tot 24 graden. En dat wordt het morgen ook. Wel 's middags wat kans op bewolking. Ja, omdat de bioscopen tot 1 juli nog dicht zijn, trakteert Omroep Zeeland iedere dinsdagavond op een film in samenwerking met Film by the Sea. En vanavond is dat An Unexpected Love, een romantische komedie uit Argentinië. Die ziet u om 20:30. Ik wens u een hele fijne avond.